जुल्फ लहराई तेरी और मेरी तकदीर बनी, कोई देखे जरा क्या प्यार की तस्वीर बनी। जब कभी बढ़ने लगे शाम के ठंडे साए, तेरे दहके हुए रुखसार वहाँ काम आए। गर्दिशे दहर ने जब जब भी उछाला मुझको, तेरी मखमूर निगाहों ने संभाला मुझको। कोई मुझसे पूछे कि तुम मेरे क्या हो, मेरे प्यार की एक हंसी इल्तिजा हो। कोई मुझसे पूछे. En met dit prachtig nummer van de Padma Shri Mohammed Rafi, lieve luisteraars, uit de film Ye Rasta Hai Pyare Ki, Koi Puche Mujhse Ki Tum Mere Kya Hai. What a nice song. Beginnen we het gesprek zoals u dat van mij gewend bent. Vandaag op dinsdagmiddag 4:03. En mijn gast is vandaag de heer Ashwin Ramcharan. En met hem ga ik de komende minuten in gesprek. Valt veel te bespreken. En we gaan een aantal onderwerpen gewoon de revue laten passeren. Beste lieve luisteraars. En Ashwin zal pogen vanuit zijn politieke antennes, kennis en kunde die hij heeft op heel wat terreinen, ons daarin mee te nemen. Ashwin, goedemiddag. Welkom in de uitzending. Fred, goedemiddag. Luisteraars, goedemiddag. Ja, fijn dat we jou vandaag weer in de uitzending hebben, Ashwin. Ja. En we gaan de komende minuten stilstaan bij een aantal onderwerpen. Laten we beginnen bij wat nu op dit moment actueel is. Er is een klimaatconferentie gaande in Glasgow, Schotland. En Suriname is een zware delegatie, nou ja, zwaar. Tenminste met de president en een aantal ministers. En natuurlijk aanhang er naartoe gegaan. De president heeft als goed is vandaag ook een toespraak gehouden voor de internationale gemeenschap, lees de wereldleiders. Ashwin, jouw eerste reactie op zijn toespraak, mag ik dat van je vernemen? Ja, Fred, kijk, ik vind dat de president duidelijke taal heeft gesproken. Ja. Hij heeft Suriname waardig gerepresenteerd in Glasgow. En een paar dingen die mij zijn opgevallen in zijn speech, die wil ik graag delen met de luisteraars. Ja. Maar voordat ik dat doe, is het even belangrijk om dit in een context te plaatsen, want misschien weten heel veel mensen niet wat de bedoeling is van Glasgow, dus dat wil ik heel kort even toelichten. Kijk, de conferentie in Glasgow heeft te maken met het feit dat de wereld warmer wordt en dus er heel veel overstromingen in de toekomst kunnen plaatsvinden omdat de ijskappen smelten en allerlei dingen gebeuren in de wereld die niet mogen gebeuren onder normale omstandigheden, maar die dus wel gebeuren door door de temperatuurstijging. Nou is het zo dat de hele wereld daar bang voor is en dus proberen ze samen iets eraan te doen. En wat ze eraan proberen te doen is, ze proberen de temperatuurstijging terug te dringen. Ja. Te verlagen, te reduceren. Dus het doel wat de landen hebben gesteld is dat ze willen van 3 graden wat het nu is, dus de temperatuur per jaar stijgt 3 graden per jaar. En dat willen ze reduceren naar 1,5 graden. Dus 1,5 graden. Ja. Het probleem is dat er zijn een aantal issues die van belang zijn. Als dus de landen die daar nu met elkaar aan het praten zijn, ja. Deze conferentie is eigenlijk een beetje mosterd naar de maaltijd, omdat ze al hun doelen hebben doorgegeven en die doelen zijn al vastgesteld. Met andere woorden,
Die reductie van 3 graden naar 1,5 graden, die moet gewoon gebeuren. Ja. Dus het is daar een beetje met elkaar lobbyen, met elkaar praten en een beetje handjes geven, foto's maken en elkaar leren kennen. Ja. Maar meer is het ook niet, want die doelen die zijn al vastgesteld. Het moet gebeuren. Nu is het zo dat wetenschappers in de wereld, verschillende wetenschappers, berekeningen hebben gemaakt Ja. van oké, als deze landen allemaal optrekken en doen wat ze zeggen, bereiken we die 1,5 graden verlaging in temperatuurstijging. Dan is het antwoord nee. Als alle landen doen wat ze beloven en al die miljarden gaan werken zoals ze horen te werken, dan is er slechts 0,3 graden temperatuurverlaging mogelijk. Dus met andere woorden, het is al sowieso veel te weinig wat deze landen met elkaar hebben afgesproken. Oké, dan ga ik nu de stap maken naar, want dan hebben de luisteraars nu een beetje begrepen waar het om gaat. Dus de stap nu naar de speech van president Santokhi. Ja. Dat is, ik vond het interessant om te zien en heel goed om te zien dat hij in ieder geval duidelijk heeft gemaakt aan de wereld dat het niet de bedoeling is dat arme landen als Suriname, die nu pas eigenlijk hun grondstoffen willen gebruiken, hun olie en gas uit de grond willen halen, nu zich moeten committeren aan deze klimaatdoelstelling die rijke landen nu eigenlijk wederom opleggen aan de wereld. Kijk, arme landen als Suriname en dergelijke, en Suriname in het bijzonder, is een netto-producent van zuurstof. Een ander land die dat doet, is Bhutan. En waardoor komt dit? Deze landen hebben geen grote industrie. Suriname heeft geen betonindustrie, die ontzettend veel CO2 uitstoot. Suriname heeft ook geen grote veeteeltindustrie, zoals Nederland dat heeft. Want de fossiele brandstoffen en de auto-industrie en de vliegindustrie enzovoort, dat zijn allemaal uitstoters van CO2-gassen, waardoor de temperatuur van de wereld stijgt. Maar wat veel mensen niet vertellen, en dat is ook jammer dat het bij deze conferentie niet aan de orde wordt gesteld, is dat de vleesindustrie voor meer dan 40% van de CO2-uitstoot in de wereld verantwoordelijk voor is. Ja. En we weten dat landen als India en zo natuurlijk, dat zijn allemaal vegetarische landen, dus daar is er minder veeteelt en dergelijke. Maar er zijn ook landen die ontzettend veel vervuilen, zoals Nederland, Amerika en zo, en maar ook Engeland, Frankrijk en zo. Dat zijn welvarende landen die dus nu zeggen, ja, wij hebben een probleem. Weet je wat, we gaan nu alle landen gaan we nu dwingen om zich te houden aan bepaalde regels. Dus Suriname, jij moet nu ook meedoen en jij moet nu ook stoppen met fossiele brandstoffen en dergelijke. Want daar gaat het bij die conferentie over. Ja. We hebben al afgesproken met elkaar, Nederland voorop, dat ze geen investeringen meer gaan toestaan bij grote oliemaatschappijen die fossiele brandstoffen, dus gas en olie, ontginnen. Dus de Shells, de BP's, de Chevrons van deze wereld, die hebben nu afgesproken, of zijn in ieder geval met elkaar aan het afspreken, dat die bedrijven geen investeringen meer mogen doen in de toekomst in olie- en gasexploratie. Dus delven van olie en gas. Ja. Dat verwachten ze nu ook in één adem van Suriname. En je kunt je voorstellen, Fred, dat dat natuurlijk not done is voor Suriname, want ze hebben 4 miljard, 5 miljard schuld. Hoe moet dat land anders zijn schulden ooit terugbetalen als ze geen olie en gas mogen exploreren? Dus president Santokhi heeft gezegd, beste wereldleiders, leuk dat jullie dit bedenken, maar vergeet niet, wij als arm land lopen achter, dus wij willen niet dat jullie met 2 maten meten. En willen jullie wel met 2 maten meten, dan wil ik gecompenseerd worden, want ik heb bos. Ik ben één van de deellongen van de wereld. Ja. Dus dan moeten jullie mij compenseren voor het feit dat ik in ieder geval ervoor zorg dat jullie zuurstof kunnen ademen. Ja. En dat vind ik een hele goeie van hem, dat hij dat zo heeft benadrukt. Aan de andere kant vind ik het jammer dat hij niet meteen een oproep heeft gedaan aan alle wereldleiders die daar waren, om bijvoorbeeld Suriname te financieren om die longen gezond te houden die Suriname heeft, die deellongen, de deel van de longen van tropisch oerwoud. Ja. Door bijvoorbeeld te zeggen, beste mensen, beste leiders, we hebben hier hele mooie verhalen gehouden en goede lunches gehad. Maar wanneer gaan jullie nou de Surinaamse klimaatobligatie kopen? En wat zou zo'n obligatie inhouden?
dat landen als Amerika, Engeland, Frankrijk en zo allemaal geld lenen aan Suriname. Suriname geeft hun obligaties. Ja. En het geld wordt dan gebruikt voor bijvoorbeeld herbebossen. Ja. Het zorgt Specifiek dat herbebossen. specifiek bebossen, Ja. specifiek investeren in solarenergie, in Ja. renewable energie, in andere vormen van energie, Ja. zodat het land in ieder geval de longen kan blijven zijn van de westerse rijke landen. Ja. En kijk, zo'n moment moet je eigenlijk gebruiken om een dusdanige statement te maken dat CNN zegt, hey, wat zegt dat klein land daar? Hè? Wat zegt de president van Suriname? Wie is die man die Ja. zo'n brutale uitspraak Ja. doet? Ja. Ja. En we zijn wederom weer een beetje lauwig en een beetje bescheiden. Ja. De Surinaamse jongen uit het district aan het spelen, terwijl we nu een keer gewoon de jongen uit de grote stad moeten zijn. Ja. En in die regio een beetje met de vuist op tafel mogen slaan en wat aandacht naar ons toe mogen trekken. Ja. Zodat CNN ons oppikt en zegt, kijk, dat land heeft nou iets gezegd waar de wereld wat aan heeft. Ja, Niet heeft dit- praten, maar poetsen. Ja, heeft dit niet te maken met gebrek aan goede voorbereiding en visie? Ja, ik kan me voorstellen dat daar niet goed is over nagedacht. Ja. En dat er ook, kijk, als ik naar zo'n conferentie zou gaan, Ja. dan had ik parallel aan het heel traject van IMF, had Ja. ik dit obligatie-idee laten uitwerken. Precies. Zodat ik tenminste kon zeggen van beste leiders, Suriname is een land die zuurstof produceert, net als het land Bhutan. Ja. Daar weet iedereen van dat zij zuurstof positief zijn en Ja. carbon negatief. Ja. Dus zij produceren weinig CO2 en ze Mhm. produceren veel zuurstof. Suriname heeft hetzelfde. Ik heb het zelf een keertje uitgerekend. En ik kwam ook uit op het feit dat Suriname gewoon een zuurstofproducerend land is. En Mhm. de president had daar echt een stevige statement mee kunnen maken. En die kans heeft hij laten liggen. Ja. Nogmaals, dat is een gemiste kans, zeg jij, hè? Ja, Dat had niet gehoeven. Je had dat het momentum voor moeten gebruiken. Dus we stellen vast dat men weer uit huis is gegaan zonder goed na te denken van hoe het eindtraject eruit zou moeten zien. ja, ik denk dat het zeker geconcludeerd mag worden dat er bij dit soort conferenties toch een andere voorbereiding nodig is. Een Ja. voorbereiding Ja. die niet alleen op formaliteiten gebaseerd hoeft te zijn. Ja. Hè, als land hoef je niet bang te zijn dat als je een bouwde statement maakt, een beetje brutaal bent, minder formeel voor de dag komt, dat landen je dat kwalijk gaan nemen. Dat hoeft helemaal niet. Ja, duidelijk. Hey, de eerste wereldlanden die hebben toch wel met elkaar afgesproken dat ze een aantal miljarden bij elkaar zullen vegen, zo om en bij iets van 10 tot 14 miljard, om de derde wereldlanden te helpen, met name bij het herbebossen. Ja, Ja, toch? Dat ligt in het vooruitzicht. dat klopt. Dat Ja, klopt. ja. Dat Dus was, het- ja, Ja, dus dit is ontzettend belangrijk wat jij noemt, Fred. Want kijk, Suriname moet nu als de wiede weer, ja, als de kippen erbij zijn, Ja. om daar een deel van het geld naar zich toe te trekken. ja, En dit betekent dat als president Santokhi de mogelijkheid heeft om nu een werkgroep te benoemen, zou hij dat meteen moeten benoemen vanuit Glasgow. ja, En zo niet zo gauw hij in Suriname is, zou er een werkgroep moeten komen die ook actiegericht nu dit in werking gaat zetten. ja, Want voordat je denkt is die pot op, want andere landen die hebben al herbebost. Er zijn Afrikaanse landen ja, die zwaar aan het herbebossen zijn. En ook Zuid-Amerikaanse landen die gaan niet blijven zitten. ja. Dus het is heel belangrijk dat Suriname deze kans aangrijpt. Ja, maar dat zou betekenen dat Suriname toch wel wat stringenter beleid moet voeren op het punt van behoud van de bossen. Wat we zien is dat Suriname ook toch wel behoorlijk roofbouw pleegt op dat gebied. Ik bedoel, hoe geloofwaardig ben je dat je straks je vinger opsteekt, zegt ik wil ook een stuk van die 10 miljard hebben, maar ondertussen worden containers vol met houtblokken uiteindelijk verscheept waar ze naartoe gaan, weet Joost. Er is concessies aan allerlei personen gegeven, bedrijven, landen, om het land zeg maar leeg te plukken als het gaat om bossen. Ik bedoel, hoe verhoudt dat zich met je vinger opsteken en zeggen van ik wil geld voor het herbebossen? Nou, dit is eigenlijk een heel goed punt die je aanhaalt. Kijk, Ja. ik heb nog een aantal andere items die ik zo meteen ook wil belichten met jou, Ja. Fred, die allemaal te maken hebben met een bepaalde houding. Ja, En dit is een houding die we allemaal als
als mensen die de president hebben gesteund tijdens de verkiezingsperiode. Ja. En mensen die nu teleurgesteld zijn in de president als het gaat, en zijn team, als het gaat om datgene wat ze hadden geroepen tijdens de verkiezing. Waarvan we weinig zien dat het, of misschien heel sporadisch zien dat het gebeurt. Dus het punt, als het gaat om die klimaattop, dan is het heel eenvoudig. Er is op dit moment onvoldoende transparant wat dit regeerteam, inclusief de coalitiepartners, in petto hebben om hoe ze om zullen gaan met de mogelijkheden die deze klimaattop Suriname biedt. Ik lees net in de krant dat de VES bijvoorbeeld met een luisterkam door de begroting wilt gaan. Ja. Of met een hele fijne stofkam. Ja. Nou kijk, dat zijn allemaal weer oude dingen die ook de VES, waar ik de VES ook in kwalijk neem, dat ze steeds over diezelfde dingen praten. Hè? Dus men is meer aan het navelstaren dan naar het grotere plaatje te kijken, naar alternatieven te zoeken. Kijk, we weten dat het traject IMF heel veel tijd heeft gekost. Niet is uitgekomen zoals men had gedacht. Ja. Dus nogmaals, ik doe beroep op het regeerteam om nu creatief in plan B-termen te denken. Want je kunt niet blijven wachten op partijen als IMF. Ja. En in datzelfde kader moeten we deze houding ook beschouwen. De regering heeft een hele ad hoc houding. Ik heb vaker gezegd dat ik een masterplan mis. Nou, waar in dat masterplan is er nu een zinnig verhaal of een zinnige passage, Ja. waaruit blijkt dat men wist dat men naar de klimaattop in Glasgow ging en dat men daarop ook beleid gaat ontwikkelen. Dat Ja. is er op dit moment niet. Dus Nee. het is wederom ad hoc, het is leuk, het is interessant, maar de vraag is, gaat het gebeuren? Ja. En dat brengt me dan ook op die opmerking van meneer Joggi, Ja. die in jouw programma is verschenen recentelijk, en waar het behoorlijk stevig aan toe ging. Maar aan het eind van het gesprek hebben jullie keurig net met elkaar uitgesproken zoals het hoort, als professionals onder elkaar. Maar ja, ik vind het wel opmerkelijk dat meneer Joggi zo gefrustreerd overkwam als het ging om bijvoorbeeld IMF. Ja. Kijk, een kat in het nauw maakt rare sprongen. Ik mag meneer Joggi heel graag, ik ken hem. Het is een van de leukere, entertainendere parlementariërs in Suriname. Ja. Hij is wel bespraakt op zijn manier, maar hij kwam echt super gefrustreerd over bij jou in het programma. En dat heeft onder andere te maken met het feit dat ook hij nu niet precies weet waar het volk aan toe is. Want hij is een volksvertegenwoordiger Ja. en hij weet het ook niet meer. Dus op het moment dat jij een opmerking maakt dat Suriname een narco-staat is, dan doet hij zijn emotionele pet aan, in plaats van zijn rationele pet aan te doen. Want jij hoefde hem niet te vertellen dat Suriname een narco-staat is. Hij weet het. Want zijn voorzitter en zijn president weten het. Ja. Heel Suriname weet het. Dus het is een opmerkelijk interview geweest. En er zijn een aantal dingen die mij ook in het interview zijn opgevallen. Hij was heel erg gefrustreerd en hij gaf onder andere de Surinaamse Nederlanders de schuld van het feit dat zij door hun houding en door hun kritische houding IMF zouden hebben kunnen beïnvloeden via de Nederlandse boordleden van de IMF, die in de boord van het IMF zitten. Dat is natuurlijk een vorm van complotdenken waar ik geen eigenlijk van schrik. Ja. Nee, maar bovendien hebben ze een ambassadeur in Nederland. Als ze vinden dat de politiek, de regering in Nederland, op dat punt beïnvloedbaar zou moeten zijn, dan moet je dat vanuit de politieke verantwoordelijkheid dat aansturen. Dan moet je meneer Kargi op pad sturen, niet gewoon de gemiddelde Surinaamse Nederlander. Nee, inderdaad. Dus ik vind het opmerkelijk dat hij in zo'n complot durfde te denken. Maar dat heeft allemaal te maken met het feit dat er heel veel ad hoc dingen gebeuren. Hè? Kijk, hij had het ook over het feit dat Suriname, dat Nederland de hand in eigen boezem moet steken. Ja, Nederland is al heel lang genoemd als een narco-staat. In 1996
heeft een Frans overheidsrapport Nederland bestempeld als een narco-staat. Ja. In een ander rapport, de noodkreet, recherche van de Nationale Politiebond, van de Nederlandse Politiebond, heeft de Nederlandse Politiebond gezegd dat Nederland de laatste 30 jaar een narco-staat is geworden. En Suriname is de facto een narco-staat, want de definitie van een narco-staat is een land waar de politiek beïnvloed wordt door narco-financiën en ook een land is waar er heel veel handel en wandel plaatsvindt als het gaat om narcotica. Dus Suriname is sowieso een narco-staat. Heeft meneer Joggi gelijk om emotioneel te reageren? Voor een deel wel, want hij houdt van het land. Maar hij moet ook beseffen dat de Surinaamse Nederlanders die een kritische noot plaatsen bij de narco-staat Suriname absoluut niet ontkennen dat die narco-staat is ontstaan en gegroeid onder Bouterse. Ja. Maar het is ook beloofd door zijn partijgenoten, door zijn voorzitter en door de coalitiegenoten, waaronder de NPS, dat er in ieder geval iets gedaan gaat worden aan die narco-staat. En dat zien we helaas helemaal niet gebeuren. Ja, helemaal mee eens. Ik vond dat er een hoge mate van uitstraling van onprofessionaliteit door zichzelf werd gepropageerd. Want een politicus is het eerste wat hij doet is alle bladen lezen, hè? Dagbladen, nationaal, internationaal, om toch wel op de hoogte te zijn wat er in zijn land en in de wereld gebeurt. En als hij dat allemaal gedaan zou hebben, zou hij moeten weten dat vanuit Suriname toch heel wat duizenden kilo coke toch wel richting internationale gemeenschap gaat. En ik heb het niet zomaar zeg maar uit de lucht gegrepen. Ik heb de feiten onderzocht. 20.000 kilo per jaar gemiddeld. Dan hebben we het nog alleen maar over dat aantal dat dus uiteindelijk door de autoriteiten de hand op is gelegd. Alles wat daartussen geglipt is, daar hebben we niet over. Dus, nou, kijk wat ik sowieso, dat is waar wat je zegt, hè. Dus ik vind het onterecht dat meneer Joggi gepikeerd was over het feit dat Suriname een narco-staat wordt genoemd. Ja. Door heel veel mensen, niet alleen Surinaamse Nederlanders die volgens hem in het complot zitten om Suriname zwart te maken. Maar hij was ook heel erg gefrustreerd vanwege het feit dat de Surinaamse Nederlanders het IMF hebben kunnen bewegen om Suriname geen geld te lenen. Dat is echt zo'n complot, zo'n goedkoop complot, waarvan ik denk, dit is zo'n grote frustratie. Terwijl hij donders goed weet dat wat de reden is waarom IMF dat geld niet heeft gegeven. Namelijk het feit dat China niet voldeed aan de eisen volgens IMF. Dus ik vraag me af, als Surinaamse parlementariërs hun werk goed willen doen, op basis waarvan, waar baseren ze hun indrukken op, hun analyses op en dus eigenlijk hun oplossingen op. En ik moet zeggen dat het in een schril contrast staat. Dus meneer Joggi zijn opmerkingen in jouw programma, Fred, baren mij grote zorgen. Dat het heel slecht gesteld is met de volksvertegenwoordiging en de informatie die de volksvertegenwoordiging tot zich neemt en daarmee eigenlijk politiek bedrijft in de DNA. Dan kunnen ze straks zo zeggen, ja, van meneer Ramcharan heeft weer een grote mond. En hij heeft makkelijk praten omdat hij in Nederland zit. Nee, ik wil ze uitdagen. Hoe komen jullie als parlementariërs aan je informatie om dit soort ongefundeerde uitspraken te doen en de ander aan te vallen? Want ik voel me ook aangesproken, want ik ben ook kritisch in jouw programma, maar ook in andere programma's. En ik voel me aangesproken en met mij zullen heel veel anderen zich aangesproken voelen dat wij worden beticht van Vlaams onvriendelijkheid en eigenlijk achauvinistisch gedrag. Nee, wij willen juist Suriname helpen door informatie te verschaffen die zij blijkbaar gewoon finaal naast zich laten liggen. Dit lijken wel mensen die met hun kop in het zand zitten, hè? Dus een soort struisvogelpolitiek spelen. Ja. Want niemand heeft in het programma of ooit gezegd dat president Santokhi de creëerder van de narco-staat is. Nee, iedereen weet dat het onder het militair bewind is gebeurd. Dus waarom trok meneer Joggi zich dit zo erg aan? Misschien moest hij partijgenoten verdedigen die open en bloot bekend staan als narcotraffickers. Ja.
Nee, maar goed, het punt waarop hij toch wel, zeg maar, van slag ging, dat was natuurlijk die politiemannen die dicht bij Brunswijk aanhangen, dat die gepakt zijn. En ik vroeg hem van, kan dat nou? Dat een vicepresident, nou ja, dat hij in verband wordt gebracht met toch wel drugs, dat de president daar niets op zegt. Ik bedoel, daar moet toch een reactie uit voortkomen. En is dat niet de aanleiding dat sommigen beweren dat Suriname inderdaad een narcostaat is? Nou, daar... Ja. Nee, maar Fred, kijk, dit noem ik dit noem ik vooral om aan te geven hoe de gemiddelde parlementariër eigenlijk naar zaken kijkt. Mhm. Wij kijken heel anders naar dingen en daarom luistert men in Suriname ook naar jouw programma. Mhm. En het kan best zijn dat men vindt dat het soms te negatief is. Maar ik weet zeker dat er ook mensen zullen zijn, luisteraars zullen zijn, die zullen zeggen, ja, dat is klopt. Zo hebben wij het niet bekeken hier in Suriname. Ja, ik moet je zeggen, Ashwin, dat ik heel veel reacties uit Suriname heb gekregen, waarbij mensen toch wel lovend zijn over de wijze waarop wij gesprekken voeren. En dat toch meer in Suriname moet gebeuren dan nu het geval is. Want zo, nou ja, de journalistiek in dat land is nou ja, heel bescheiden en toch wel niet doorvragend op zaken, waardoor zaken die feitelijk breed besproken moeten worden, onbesproken blijven. En wij durven toch wel open en bloot zaken met, nou ja, aan de politicus in dit geval voor te houden. En dat is men niet gewend. Ja, maar goed, en net wat je zegt, hè, wil Suriname verder komen, dan moet men toch wel kritisch gaan kijken of dit de slag politici is die het land verder kunnen ontwikkelen. Wat vind je, denk jij dat met deze politici Suriname in staat is een tweede stap te maken, verder, ook in het licht van Glasgow? Nee, ik denk dat dit wel een ernstig puntje is, ook voor het volk om bij stil te staan. Dat het heel belangrijk is dat we bepaalde dingen gaan beseffen. Ja. En ik raad iedereen aan, Fred, om bij een collega, programmamaker van jou, het interview te beluisteren van meneer Bordeaux. Ja. We kennen meneer Bordeaux als een flamboyant persoon die dicht bij Brunswijk staat. Hij heeft in zijn interview een aantal dingen gezegd en verteld waarvan mijn sporen gingen klapperen. Ja. Maar in contrast tot het interview en de persoon Jogi, moet ik zeggen dat meneer Bordeaux een aantal hele interessante en belangrijke dingen aan het licht heeft gebracht. Ja. Waarvan ik denk dat het ontzettend belangrijk is om in dit programma even over te delibereren. Ja, voor de luisteraars, Ashwin, Bordeaux is de ondervoorzitter van de ABOP, hè? Oké, dat wist ik niet. Ja. Bordeaux is ondervoorzitter van de ABOP, ja. En hij had een interview bij een ander radiostation, klopt. Ik heb het beluisterd, ga verder, Ashwin. Ja, kijk, ik vind Bordeaux een flamboyant persoon. Hij is volgens mij nu directeur bij de NIS. Daar was ook heel veel tumult over toen hij benoemd werd. Ja. Maar die meneer schijnt dus daar bij NIS op eigen kracht ook veel gedaan te hebben. Ja. Hij staat bekend als de man met heel veel goud om zijn nek en heel veel gouden armbanden. En hij rijdt een witte Porsche. Hij heeft zich altijd getooid in wit kledij. Mhm. Maar wat ik niet helemaal zeker weet van Bordeaux is, maar ik denk dat hij niet een hele hoge opleiding heeft genoten. Ja? Mm-hmm. Dat maakt niet, voor mij, maakt dat de analyse die ik met jullie wil delen, niet minder. Want meneer Bordeaux, stel dat hij minder dan een lagere schoolopleiding heeft, dan vind ik dat hij zich in het Surinaams uitstekend heeft uitgedrukt en een aantal hele belangrijke punten heeft belicht in dat interview met meneer Pinas, die dat interview heeft afgenomen. Klopt. Ik zal aangeven welke interessante dingen ik heb opgemerkt. Meneer Bordeaux had het over een zeer belangrijk sociaal probleem in Suriname, waar er op dit moment geen adequaat beleid voor is. Nou, wat is dat? Dat is de beschikbaarheid van sociale woningen. Mm-hmm. Er is een groot tekort aan sociale woningen en dat heeft niet alleen te maken met een tekort voor de Marons, de Bosland-trio, maar het is een chronisch probleem in Suriname dat er een groot tekort is aan betaalbare sociale woningen.
Heel veel, ook Hindoestaanse jongeren, die wonen nog steeds bij hun vader en moeder. Ja. Omdat hun woning gewoon niet te betalen is en de bank ook niet bereid is te financieren. En we weten allemaal dat het ook komt door die crisis, want de rente op de leningen is gigantisch hoog. Ja. Dus men durft gewoon niet, dus blijft men bij vader en moeder wonen. Nou, dat punt wat Bordeaux maakte, en dat begon met de opmerking dat dat kraken en zo niet mocht enzovoort. En meneer Bordeaux snapt dat er niet gekraakt mag worden. Maar wat hij eigenlijk vertelde was dat het noodzakelijk is om een protestvorm tot uiting te brengen. Om aan te geven dat men 1. een tekort heeft aan sociale woningen. 2. de Maron met de nek aankijkt in Paramaribo. 3. sprake is van discriminatie. En 4. dat hij duidelijk stelt dat de Marons de afgelopen tijd de kroners zijn van de president in Suriname. Met andere woorden, hij geeft duidelijk aan dat de Maron een nieuw schaakstuk is op het schaakbord en een dusdanige positie inneemt in de stelling op het schaakbord dat hij niet meer weg te denken is uit het spel. Dus de ABOP, meneer Bordeaux, die zegt eigenlijk van beste mensen, jullie zouden geen Hindoestaanse president hebben als het niet aan de ABOP lag, als jullie onze steun niet hadden gehad. Bouterse zou ook niet president kunnen worden zonder ABOP. En ik verwacht, helemaal in lijn met het boek en het betoog van André Haakman, zijn boek Late Oogst, waarin hij betoogt dat de het Afro-Surinaamse blok in combinatie met het Aziatisch blok, dus de Hindoestanen en de Javanen, als die een blok vormen, dan zullen ze de komende 50 jaar kunnen regeren. Nou, Ja. waarom is dit belangrijk? Het is belangrijk omdat er een situatie is ontstaan in Suriname, waarbij de Maron een element is geworden waar rekening mee moet gehouden worden. En, dan ga ik weer terug naar het gesprek met Jogi, er is geen beleid vanuit de regering om Marons te accommoderen. Bordeaux geeft duidelijk aan, niet iedereen hoeft een professor te zijn binnen de Maron-gemeenschap, want we willen ook gewoon eenvoudige banen hebben. Bordeaux spreekt niet alleen voor de Marons, hè. Dit geldt ook voor de Hindoestanen, voor de Javanen enzovoort. Ook al zijn de Javanen, Hindoestanen en de stadskriolen hoger opgeleid, Ja. er is nog steeds heel weinig werk voor laag opgeleide mensen in Suriname. Dus Ja. de werkgelegenheid is een groot probleem. Ja, maar Ashwin, ik bedoel, moet Bordeaux nu het hand in eigen boezem steken? Ik bedoel, Bordeaux, daarom zeg ik bedoel, hij is ondervoorzitter van de ABOP, zo niet een hele belangrijke factor in de ABOP, zeer dichtbij meneer Brunswijk. De ABOP maakt deel uit van de coalitie. Het beleid voor de regeerperiode van de komende 5 jaar wordt bepaald door de coalitiepartijen, onder andere ABOP. Ik bedoel, dat er nu geen beleid is toch aan hen zelf te wijten. Dat geen aandacht is voor de armoede onder de Maron-gemeenschap. En de armoede is voor mij breed, hè? Werk, onderdak, eten. Ik bedoel, dat zou toch de ABOP in de afgelopen 1,5 jaar, daar had men toch werk van kunnen maken. Om toch wel op zijn minst iets aan beleid te bedenken om deze gemeenschap, deze groep omhoog te trekken. Fred, het klopt helemaal wat jij zegt. Ja. Dus daarom vind ik het interessant om stil te staan Ja. bij deze 2 personen die de afgelopen tijd toevallig parallel aan elkaar een interview hebben afgestaan. Ja. Jogi en meneer Bordeaux. Ja. Dit zijn beide vertegenwoordigers van hun achterban. Ja, Het zijn beide mensen die een bepaalde aanzien hebben in de samenleving. ja, En het zijn mensen die zouden moeten begrijpen wat er speelt in hun achterban. ja. Bordeaux begrijpt het. Ja, maar Bordeaux is eerlijk, hè? Ik heb Bordeaux zijn interview beluisterd. Hij zegt dat dit kabinet, deze regering tot nu toe, toch wel niet gedaan heeft wat het beloofd had aan het volk. Juist. Hè, dus hij geeft af op het volk. Jogi doet dat niet. Jogi, Nee. toch? Die houdt het hand boven het hoofd van de regering. Dus in die zin lopen die 2 personen niet parallel met elkaar.
Nee, ze lopen niet parallel met elkaar. Je hebt helemaal gelijk. Bordeaux is wat dat betreft een eerlijke persoon. Ja. En ik voorspel dat Bordeaux bij de volgende verkiezing Ja. of parlementariër wordt of minister wordt. Want hij heeft het in zich. Ik vind hem een hele intelligente persoon. Ja. Voor de opleiding die hij heeft genoten. Dat zal geen officiële hoge opleiding zijn. Ja. Maar zijn ontwikkelingsniveau, de manier waarop hij redeneert, is ontzettend intelligent. Hij maakte bijvoorbeeld een opmerking over de olievoorraad die Suriname nu in de grond heeft. Ja. En daar is veel discussie over geweest in het verleden, toen staatsolie verkocht werd enzovoort. Maar Bordeaux maakte een terechte opmerking. Hij zei, beste mensen, als wij weten dat die rijke landen ons gaan limiteren in hoe wij onze olie ontginnen, dan moeten we het nu verkopen zo snel mogelijk. En dan halen we dat geld binnen en dan kunnen we tenminste nu wat woningen bouwen en zo. Oké, het is een bepaalde manier van redeneren op zijn niveau en met zijn kennis en kunde en zeg maar zijn vermogen. Maar het zijn wel opmerkingen die ik niet had verwacht van iemand als Bordeaux. En daarom zeg ik juist, het is ontzettend belangrijk dat wij moeten beseffen dat de ABOP wel degelijk nadenkt over dingen, maar nog steeds niet voldoende heeft gedaan in de ogen van Bordeaux en hun aanhang. Dus ik heb bijvoorbeeld laatst ook een interview gezien van een andere ABOP'er, ik ben even die meneer zijn naam vergeten, Meneer, maar hij is een opposant van Brunswijk. Ja, ik kom op zijn naam zo direct. Ja. Belfort, ja. En Belfort zei ook van, beste Brunswijk, als je zo doorgaat, dan kom ik je niet opzoeken in de bovenloop. Want je hebt het zelf verprutst. Je luistert niet naar je mensen en dat zegt Bordeaux ook. Ja. En wat ik merk bij meneer Joggi is dat meneer Joggi eigenlijk nog niet beseft en niet wil toegeven dat er ook heel veel onvrede is onder de VHP'ers. Ja. En het zou eigenlijk hem juist sieren als hij dat zou doen. Ja, nee, duidelijk. Dus hij hoeft daarmee niemand te schofferen, maar hij kan wel het beestje bij de naam noemen. Want nog bij de VHP luistert men naar de achterban. En er is ook heel veel teleurstelling. En nog bij ABOP doet men dat. Dus ja, dat is wel een kwalijke zaak. Maar dit gezegd hebbende moet ik zeggen dat ik na deze twee interviews niet de indruk had dat deze twee partijen aansturen op een breuk. Nou ja, ik bedoel, natuurlijk als het aan de VHP ligt, als ik zo'n Joggi zo beluister, dan is hij juist een verdediger van datgene wat niet goed gaat in de ABOP. Hè? Wat de aanleiding zou moeten zijn om uiteindelijk de boel uiteen te laten spatten. Die kwestie rondom zijn overtreding tijdens het voetballen, dat werd door Joggi goed gepraat, dat het iedereen moet kunnen en mogen doen als hij dat wil. Wie kan hem beletten? Die man heeft van die internationale, zeg maar, hoe noem je dat, voetbalcomité een reprimande gekregen. En die club is voor een tijdje zeg maar uit de pool weggehaald. Dat zegt toch wat? Ja, dat zegt zeker. Kijk, het is gewoon ontzettend jammer dat er daar helemaal geen gerucht meer aan wordt gegeven. Ja. Wat ik ook jammer vind is dat journalisten in Suriname er ook verder niets mee doen. Dus dat zaakje van die 400 kilo cocaïne. Geen journalist die zich daarmee druk mee over maakte. Waarom zouden ze? Die man die in de sloot is gevallen met een kip, die is belangrijker om te verslaan dan die 400 kilo's. Ja. Dus je merkt gewoon dat er er is een bepaalde realiteit in Suriname die wij hier in Nederland toch anders ervaren dan het zou moeten. En dat is wel eigenlijk heel erg vervelend. Want ook wij hebben dus de Surinaamse Nederlanders, die hebben ook bepaalde verwachtingen gehad. En hebben nog steeds verwachtingen over welke kant dat land opgaat. En ja, nu met IMF. Ja, de president is op het podium gaan staan en heeft gezegd, luister, we hebben 70 miljoen US$ meevaller. Dus weet u wat, voor de kerstdagen en oud opnieuw krijgen jullie weer een lekker bonus, salon. Ja. Dus het is over dat heel verhaaltje van IMF wordt helemaal niet meer gepraat. Hè. Je ziet het ook niet meer in de krant. Ja. De FED heeft het helemaal niet erover. Ja. Met hun stopkam. Dus ja, het is opmerkelijk dat men nu doet alsof de neus bloedt. En er wordt ook niet gekeken, kritisch, van hoe komt het nou dat wij dit niet hebben zien aankomen? Hoe komt het nou dat wij niet hebben zien aankomen dat China een knelpunt zou kunnen zijn? Ja. Want ik heb met mensen gesproken die bij die onderhandelingen zaten en die hebben me 3 maanden terug gezegd, Ashwin,
zij zijn wel een beetje bang dat het misgaat met de Chinezen. Dus niemand, en dan ook niemand, moet mij komen vertellen dat dit een complete verrassing voor het team is. Ashwin, voor de luisteraars ook. Wat is nou, waarom zouden de Chinezen nu dwars willen liggen? Wat is hun belang bij deze? Nou kijk, ik heb het, het is heel simpel. Kijk, toen president Santeki aantrad, zijn de Amerikanen 2 keer in Suriname op bezoek geweest. Eén keer is Mike Pompeo, de voormalige minister van Buitenlandse Zaken onder Trump, die is toen langs geweest met zijn private jet. Hij is naar Guyana gegaan, hij is naar Suriname gekomen. En men moet weten, kijk, Mike Pompeo heeft een geweldige track record als het gaat om de intelligence. Mike Pompeo was ook directeur van de CIA. Ja. Dus deze meneer is niet van vandaag. Hij kent de geopolitieke situatie in de wereld. En als ik een beetje respect mag hebben voor meneer Ramdien, had meneer Ramdien moeten weten dat als hij de Amerikanen zou uitnodigen, dat het in het verkeerde keelgat zou schieten bij de Chinezen. En dat is ook gebeurd, want meneer Mike Pompeo heeft toen een opmerking gemaakt dat hij niet zo blij is met de invloed van China in Zuid-Amerika en Suriname. Ja, klopt. Dat heb ik niet verzonnen. Ja. Dat heb jij niet verzonnen. Dat heeft geen journalist verzonnen, om even meneer Joggi terecht te wijzen. Dat heeft Mike Pompeo zelf gezegd. En als je zo'n opmerking maakt in Suriname en je bent een topdiplomaat geweest bij OAS, dan had je als de wie de weer, had jij dit moeten corrigeren, moeten rechtzetten en moeten bespreken met de Chinese ambassadeur. Want die brieft het natuurlijk meteen door naar Beijing en dan is het standpunt duidelijk. Ja. Dat is 1. 2, vervolgens zijn er voor de tweede keer is er een militaire delegatie neergestreken in Suriname. Ja. Een Amerikaanse militaire delegatie. Klopt. Dus met andere woorden, Suriname had duidelijk gekozen voor een koers van Amerika, omdat ze dachten IMF is een Amerikaans bastion. We gaan hulp krijgen van die Amerikanen, maar die Amerikanen hebben 0,0 geholpen tot nu toe. Ja, misschien hebben ze een paar satellietbeelden doorgestuurd van een paar kooktransporten. Ja. Maar dat geld van IMF is niet aangekomen. Dus ik vind gewoon dat dit soort blunders voortaan niet gemaakt moeten worden. Een minister van Buitenlandse Zaken met diplomatieke ervaring enzovoort. Het team van president Santeki moet zich sensitiever opstellen dat landen als India en China nu ook belangrijke geopolitieke spelers zijn waar rekening mee gehouden moet worden als het gaat om hun gevoelens en hun belangen in Suriname. Ja. Want dat is onvoldoende gebeurd en meneer Joggi kan wel zeggen dat wij IMF hebben opgestoken om dat geld niet te geven, wat natuurlijk een absurde complottheorie is. Maar daar heeft het niet aan gelegen. Het is zijn eigen team, zijn eigen mensen die hij in het parlement moet bevragen. Van meneer Ramdien, ik ben parlementariër. Wat wist u hiervan? Meneer Karel Horst, u zat in dat team. Wat wist u hiervan? Er zijn nog meer mensen in het team geweest. Allemaal zou hij moeten vragen, maar dat doet hij niet. Ja. En als dit zo blijft, zijn er geen checks en balances in Suriname. En dan is het jammer, maar dan is dat motto van Next No Fault geldt nu weer. Ja. En we hadden juist verwacht dat men af en toe wel zou toegeven dat iets fout was. Ja. Wat zal het knelpunt van de Amerikanen kunnen zijn, Ashwin? Dat zij, ondanks het feit dat bij het begin, leek dat de Amerikanen toch wel de banden aan het aanhalen was met Suriname. Toch dat ze ook zo'n beetje gebaren maakten, hoorde ik. Dat ze toch wel ook op het punt van, garantstellingen, dat soort zaken Suriname zouden ondersteunen. Wat is er op dat punt fout gegaan? Dat zij nu de andere kant op kijken? Heel simpel, Fred. Ja. Heel simpel. Mike Pompeo en zijn bezoekjes waren onder een republikeinse regering. Ja. En die hebben een hawkish, dus een adelaarshouding naar de wereld toe. Ze willen zich als macho-mannen opstellen. Ja. En dus hadden ze heel veel toezeggingen gedaan, die natuurlijk door de Biden-regering, de democraten die zich dus wat rustiger opstellen, en wat meer de kat uit de boom kijken. Denk maar aan de politiek van Obama, die al begonnen was met zich zo min mogelijk bemoeien met het Midden-Oosten en zo. Dat is het geval. Dus Biden heeft zelf zijn problemen in Amerika. Ja. We moeten niet vergeten, de Chinezen zijn de grootste schuldeisers van Amerika.
Dus Amerika heeft het meeste geld in de wereld geleend. Dus het meeste geld wat Amerika heeft geleend zit in handen van China. Komt van de Chinezen. Komt van de Chinezen. Ja. En dus is er een constante wrijving tussen die landen. Ja. En dus toen Trump het stokje overgaf van Biden, heeft Biden gezegd, ja maar luister Pompeo, al die afspraken die we met Suriname hebben gemaakt, daar gaan wij niet per se aan meewerken. We hebben andere buitenlandse... Ja, maar waarom zou Biden dan... Biden is een sociaal-democraat. Die staat voor de kansarmen in eigen land, maar ook in de wereld. Suriname is een arm land. Ik bedoel, wat we Santoki en alle anderen horen zeggen, doordat IMF op dit moment dreigt weg te lopen, wordt elke dag dat IMF niet over de brug komt, wordt het volk van Suriname armer en armer. Biden met zijn sociaal-democratische grondslag, die zou toch juist moeten helpen? Nou, dan wil ik terug naar het interview wat je hebt gehad met Yogi. Ja. En ik wil duidelijk aangeven, en tot waarschijnlijk ergernis van veel luisteraars, Ja. dat dit onder andere te maken heeft, dus de houding van IMF om het geld te weerhouden, vast te houden voorlopig, Ja. heeft onder andere te maken met het feit dat de mensen die in de board zitten van IMF, Ja. de verschillende landen, Ja, die hebben natuurlijk ook geen intelligence. precies. Dus die komen ook erachter dat Ja. Suriname een narco-staat is. Juist. Dat er cocaïnefondsen worden gedaan Ja. of in de buurt van het huis van de VP. Ja. Dat er mensen zijn in de gelederen van de VP die zich inlaten met drugstransporten en Precies. dan ook nog op heterdaad betrapt worden. Mhm. Dan kan het best zijn dat de VP daar absoluut niets mee te maken heeft. Maar die Amerikanen, die brieven wel dagelijks en of wekelijks, sturen ze hun telexje, Ja. e-mail met een rapport naar Washington, Ja. naar de CIA headquarters. Ja. En de CIA stuurt dat weer netjes overgetypt naar IMF. Van Mhm. beste mensen, Suriname has a big political risk. Mhm. Because if something happens met de VP and he is indicted because he transported drugs, then the whole country is a chaos. Is on the brink of, burgeroorlog. Ja. Nou, zo gaat dat. Ja. En dat is de reden waarom het niet is gebeurd. Ja. Ja, dus het punt is dat dus omstandigheden, ik bedoel, het feit dat de onderwereld en de bovenwereld heel erg aan elkaar verstrengeld zijn en we zien dat in de verweven zijn, dat zijn allemaal toch wel indicaties die toch, ja, dat de politici in Suriname daar lichtzinnig over denken, die toch wel tegen, nou ja, contraproductief werken in het belang van Suriname. En wellicht dat dat ook een overweging is voor de vertegenwoordiging van Nederland, vanuit Nederland in de opdracht van wij gaan dit rommeltje niet financieren. Nou, kijk, dat is wel helemaal waar wat je zegt, Ja. maar wat ik echt interessant vind aan de uitlating van meneer Yogi, Ja, en dat weet hij waarschijnlijk omdat hij dat heeft gehoord van insiders, ja, is dat de Nederlandse delegatie inderdaad tegen heeft gestemd. ja, Geen één journalist in Suriname die dit puntje heeft opgepakt in een artikel heeft gezet. ja, Nee, dit moet je halen door tussen de neus en lippen door te luisteren naar wat meneer Yogi zegt. ja, want hij was heel stellig, hè, van ik ga zeggen stop dat IMF-verhaal, want we hebben er niks, ja, ik bedoel, en dat geeft aan dat er meer informatie is dan men, nou ja, naar buiten doet, toch? Exact. Ja. En dat is hetzelfde, dat is van hetzelfde type tussen de neus en lippen door lezen, Ja, als wat meneer Bordeaux zei over de reden waarom die ministerraadsvergadering niet doorging. precies. Meneer Bordeaux zei ook van, ja, het ging om een paar wachters die benoemd moesten worden bij Mungo, bij die school. Dus als je goed luistert naar deze iconen in de politiek van Suriname, Ja, dan kom je meer te weten dan al die artikelen die op Staatnieuws, Dagblad Suriname enzovoort en al die communicatiedienst van de president naar ons toe brengt. Dus ik zou zeggen, alle journalisten in Nederland, interview jullie zoveel mogelijk mensen die durven te spreken uit Suriname, want daar zit die informatie. Meneer Yogi weet donders goed en daarom heeft hij in zijn emoties zich versproken. ja, Hij heeft in zijn frustraties heeft hij gezegd, ja, die Nederlanders zijn knopendraaiers, want die Surinaamse Nederlanders hebben hun oren gevuld.
Wel, niemand heeft die Nederlanders hun kansen bereikt. Die Nederlanders hebben hun eigen informatie, ze hebben hun eigen intelligence en ze zijn niet op hun achterhoofd Hij gevallen. overschat de Surinaamse Nederlanders waarschijnlijk op dat punt. Ja, toch? Ja. Ik denk dat hij gewoon heel erg boos was. Ja. omdat wij zo kritisch zijn. Ja. En eigenlijk soms zelfs meer weten dan... nou, niet veel weten, maar Ja. wij durven de dingen die wij weten Ja. te etaleren. Eh, Duidelijk uit te leggen aan de luisteraars. Ja. Ashwin, hij zei in dat interview, even dus EMF afblazen, zegt hij. En we gaan maar fris kapitaal binnenhalen van buiten tegen 3,4% rente. Ik bedoel, is dat wishful thinking? Ik bedoel, is deze man met beide voeten op de grond? Of ik bedoel, zit daar een kans in? Kijk, er zijn kansen. Er zijn kansen, Fred, om dat te doen. Ja. Ik heb, vandaag nog heb ik een interview beluisterd van Robbie Makka, meneer Diaspora. Ja. En degene die heel veel had beloofd over hoeveel geld de diaspora mensen naar Suriname zouden repatriëren en Ja. zouden investeren en zo. Ja. Nou, wat ik interessant vond aan dat gesprek, is dat meneer Makka eigenlijk zei, eindelijk gaf hij toe dat hij podiumtaal had gesproken tijdens de verkiezingen. Podiumtaal? Wat bedoelt hij? Hij had Wat? podiumtaal gesproken Ja. en hij legde uit wat zijn podiumtaal inhield. Ja. Dat was dat hij het volk inderdaad had gezegd dat diaspora heel veel geld had en met het geld meteen zou komen naar de verkiezing. Ja. Maar daar had hij zich toch een beetje in verkeken. Want er moest toch wat meer gebeuren dan alleen roepen op het podium dat het zou gebeuren. Dus eigenlijk verontschuldigde hij zich, misschien niet in zoveel woorden, maar hij verontschuldigde hij zich over het feit Zichzelf, dat... ja. Ja, hij zichzelf dat het geld van diaspora toch nog even op zich laat wachten. Kortom, Kijk, daar hoeven de Surinamers niet op te rekenen. Dat zegt hij nu met zoveel woorden. Korte termijn. Ja, Dat zegt ja. hij inderdaad met... Ja. Ik vind het eerlijk van Robbie Makka. Ik mag Robbie Makka heel graag. En ik heb me echt gestoord aan het feit dat hij dat niet deed. Dus bij deze ben ik blij dat Robbie Makka heeft toegegeven dat het eigenlijk een verkiezingsretoriek was, een podiumtaal was. Want dat geld van diaspora gaat niet zo 1, 2, 3 naar Suriname. Ja, maar kun je daarmee zeg maar je handen in onschuld wassen? Je hebt toch het volk van Suriname op de verkeerde been gezet. Ja, maar het volk van Suriname moet ook nu gaan begrijpen, als volwassenen, dat ze niet met een lonka blij moeten worden gemaakt tijdens de verkiezingstijd. Want dat gebeurt veel te vaak. Ja. En dat hebben we gezien in die 10 jaar dat Bouterse daar heeft gezeten. En nu horen we dat Ashwin Medine Voorzitter wordt, hè? voorzitter wordt Ja. van de NDP. Ja. Ja, ik vind dat het echt tijd is dat de kiezers in Suriname wakker worden. En echt gewoon tijdens de volgende verkiezing gewoon goed en kritisch gaan nadenken van oké, wie heeft gepresteerd? Was dat de VHP? Was dat ABOP? Wie heeft gepresteerd? Wie waren de mensen die hebben gepresteerd? Wat zeggen die mensen? Vertellen ze me een lonka verhaal of vertellen ze me een interessant, haalbaar verhaal? Of vertellen ze me weer een verhaal dat alle diaspora mensen morgen hun geld gaan overmaken naar Suriname omdat ze zoveel van het land houden? Ja. Kijk, dat is iets wat ik het kiezersvolk kwalijk neem en waar ze gewoon op moeten gaan letten. Ja, maar goed, tijden van honger en armoede wil je alles natuurlijk geloven. Ja, weet je, als iemand maar je een worst voorhoudt, denk je oké, als ik die worst kan pakken, dan pak ik die. En dat heeft natuurlijk, ik bedoel, daar hadden de leiders aan moeten denken, inclusief Makka. Je mag het volk niet misleiden, je mag geen onwaarheden vertellen, maar daarmee koop je feitelijk stemmen op basis van lis en bedrog. Dus nu handen in onschuld wassen, ja, dat maakt zijn zonde natuurlijk niet minder erg. Dat geldt ook voor dat hele regime binnen de VHP. Ashwin, Joggi had het ook over die kwestie rondom Prade. Hij was daar heel duidelijk over, hè? Prade moet weg. Toen kan een politicus een functionaris op deze wijze in de openbaarheid bespreken en mag niet zomaar als parlementariër zeggen dat hij vindt dat de leiding van de politie de man maar met andere woorden maar moet opdonderen? Kijk, een parlementariër heeft raar genoeg in Suriname ontzettend veel vrijheid. Dus meneer Joggi mag dat vanuit zijn parlementaire functie, mag hij dat roepen. Ja. Eigenlijk hoeft een parlementariër niet eens te onderbouwen waarom hij iets roept. Hij heeft zelf, meneer Joggi staat erom bekend dat hij ook af en toe behoorlijk een sneer kan geven in het parlement, om zich vervolgens dan
door de voorzitter van het parlement te laten corrigeren en zijn woorden terug te nemen. Ja. Maar dan is het al gezegd. Ja. En dat zijn de debat- en de discussietrucjes die parlementariërs ook in Nederland gebruiken. Alleen gebeurt het hier op een ander niveau. Ja. Maar ik moet zeggen dat ik vind het een duidelijke taal van meneer Joggi als het gaat om praten. Ja. Ik moet ook zeggen dat ik het ontzettend opmerkelijk vond van meneer Prade dat hij durfde te beweren in een nieuwsitem op Staarnieuws dat dat de criminaliteit was gedaald de afgelopen periode, terwijl ik eerlijk gezegd alleen maar berichten lees in het nieuws over waarom de criminaliteit zo is toegenomen. Ja. Dus ik vind dat meneer Joggi gelijk heeft wanneer hij zegt dat de functie van meneer Prade bekeken moet worden. Maar Fred, kijk, dit ding is een wat breder verhaal. Hè. Ik merk dat Suriname eigenlijk nog nooit zo verdeeld was als het gaat om de etnische spanningen onderling. Hè. Ja. Ik vind het vervelend om dat te duiden, maar Ja. het moet. Ja. Kijk, er is een hele grote spanning tussen de Marons en de stadskriol. Ja. Meneer Cedric van Samson was laatst ook op de radio en die had ook heel veel kritiek en zeg maar beschouwingen over de mentaliteit van de Maron. Dat ging ook weer over dat kraken op dat Dalian-project. Ja. En het liefst zien de stadskriolen gewoon de Maron weer vertrekken naar het binnenland. Ja. Terwijl Bordeaux duidelijk in zijn interview zegt: wij komen naar Paramaribo en wij gaan niet terug. Dit is ook ons land. Jullie hebben veel te danken aan ons. De hele goudindustrie enzovoort en ook waar de Chinezen zakelijk van profiteren, hebben ze allemaal te danken aan de Marons. Ik denk dat dat een feit is, dat het een goed punt is van meneer Bordeaux. Dus we hebben de Hindustan uit de districten, Ja. de Nigeriaan en de mensen uit Saramaka, die worden weer aangekeken door de mensen uit de Hindustanen uit Paramaribo, als zijn de districtsmensen, die eigenlijk geen bal snappen van politiek en eigenlijk maar gewoon rustig hun reis moeten planten en verder niet moeten zeuren. En dan hebben we de Javaan, die eigenlijk een beetje stil om zich heen kijkt wie met wie ruzie maakt. En de NPS als stadstrio, ja, die weet geen raad. Die zit met de handen in het haar, want zij snappen nu dat het kiesstelsel voor altijd in hun nadeel gaat werken. Dus het is een ontzettend interessante tijd waar Suriname nu doorheen gaat. En ik denk dat het ontzettend belangrijk is voor president Santokhi om nu, gegeven deze polariteiten, al deze mensen groepen die tegenover elkaar staan, om nu zijn magic te gebruiken om als een vader van de natie, net als Atatürk en Lee Kuan Yew en andere staatsheren, om nu zijn magic te doen. En ik ben benieuwd of hij dat gaat kunnen doen. En wat zou de magic moeten inhouden? Die magic zou moeten inhouden dat hij zijn Brahmachari Ja. filosofie Ja. nu echt in zijn benoemingenbeleid laat terugkomen en uitdraagt als persoon dat er een toon at de top is die goed gehoord moet worden, Ja. van boven naar beneden, maar dat het vooral een toon is die gevormd is, een lied die gecomponeerd is op basis van een bottom-up benadering, dus Ja. op basis van burgerparticipatie, op Ja. basis van luisteren naar Joggi, op basis van luisteren naar Bordeaux, op basis van luisteren naar de mensen in de districten, naar de onderwijzers, naar de mensen in de gezondheidszorg. Er moet meer geluisterd worden naar die mensen en dan krijg je een bottom-up benadering en dat moet de toon zijn die Brahmachari dan mooier gaat laten klinken. Ja, maar woorden maken nog niet zeg maar de praktijk van de dag. Hè? Klopt. En we zien dat bij het begin toch die Brahmachari niet echt tot uiting is gekomen. En dan heb je feitelijk al kwaad de zaad gezaaid voor argwaan en voor wantrouwen dat jij niet de man bent die staat voor wat je zegt. Ik denk dat je daar een heel belangrijk punt aanhaalt. Kijk, dit regeerteam heeft eigenlijk heel veel vertrouwen verloren van het volk. Ja. Het heeft vertrouwen, wij zijn misschien de mensen geweest die wat eerder en gevoeliger waren voor het feit dat ons vertrouwen was beschaamd. En wij hebben daar tromgeroffel mee veroorzaakt. Maar je merkt dat nu ook de massa in Suriname, de gewone mensen, de mensen die hebben gestemd met een bepaalde hoop, dat die nu ook gewoon het vertrouwen zijn kwijtgeraakt in de regering. Dat betekent niet dat het zo hoeft te blijven, maar er moeten nu belangrijke dingen gebeuren Ja. om
het tijd te keren. En het wordt in die zin spannend om te zien of dat gaat gebeuren. Ja. Maar ik zie desondanks niet een breuk ontstaan tussen ABOP en de VHP en de andere coalitiepartners. Ik denk dat ze zich langzaam, maar zeker bewust zijn dat ze elkaar hard nodig hebben om in het zadel te blijven.